Die ben zo bij jou. Ja, Rinald, daar kom ik! Hé, dit groen is... Ik heb twee nadelen. Ik ben een stuk zwaarder en ik ben slipstream. Heb je van de hazen erop zitten? Ja, hazen als dit keer geweest. Oké. Ja. Heel niet aangekomen. Ik heb maar zien wie de beste vet van dalen wordt. Hé, Annie, je hebt twee voordelen. Ik ben 50, 60 kilo lichter dan mij en je hebt een snellere mobiel. Geloof ik niet. Dan kom je nou. Ja, ik ga hem even stemmen. Ja, ik geloof natuurlijk niet op. Hey, jullie doen een wedstrijdje. Wie het eerste bij de... Is dit een wedstrijd? Is dit een wedstrijd? Ik Heb ben beter als, jij die gezegd? Ja, wie het eerste bij de kruising ik ben is. beter als contragewicht bij Hanni achterop gaan staan. Want dit is heel oneerlijk, Gijs. Nee, daar geloof ik helemaal niks van. Zo verlies de jongens. Jij moet daar voor iemand Ik jaag hem voor de bar in.